Dit is rood, rood, rood. Is Akita Cora, Cora, Cora. Dit is blauw, blauw, blauw. Is Akita blauw, blauw, blauw. Dit is groen, groen, groen. Is Akita verde, verde, verde. Dit is geel, geel, geel. Is Akita hel, hel, hel. Dit is oranje, oranje, oranje. Is Akita oranjo, oranjo, oranjo. Dit is roze, roze, roze. Is Akita ros, ros, ros. Dit is paars, paars, paars. Is Akita pus, pus, pus. Dit is bruin, bruin, bruin. Is Akita marron, marron, marron. Dit is grijs, grijs, grijs. Is Akita shinishi, shinishi, shinishi. Dit is zwart, zwart, zwart. Is Akita preto, preto, preto. Dit is wit, wit, wit. Is Akita blanco, blanco, blanco.